we zijn al heel vroeg vandaag in Meersen. Want het is een van de 4 locaties waar ze polsbandjes kunnen winnen voor de boetezitting. Ik ga eens even kijken of mensen al gaat gewonnen. Hoi meneer. En? Wat is de stand van zaken? Ja, we zijn nog aan het tellen, hè? Oh, jullie zijn nog bezig. Ja, we zijn nog bijna dus. Is het een moeilijke opdracht? Ja, ik vind hem... ja, hij is niet heel moeilijk, maar we moeten af en toe goed luisteren, hè? Even goed kijken, ja. Ja. We hebben een getal, maar we weten nog niet zeker of het goed is. Oeh, en wat is het getal? 1210. Je mag niks zeggen. Ja, ondertussen werden we al bedreigd, want... En meneer, lukt het? normaal mee te staan met het geweer, hè? Ja, zeker. Shit. Ja. Heb je al een bonnetje? Heb ik, ja. Wat wordt je antwoord? Zeg maar 1111, dat is een goed nummer, hè. Oh ja, en dan met kinderen gewoon gokken. Ja, 11 keer 11, 2 keer 11, dat moet beter kennen niet. Maar ik heb ook, het is geen angst, maar goed, 1111, dat is leuk, vind ik wat leuker geweest. Leuk getal. Ja, wat leuker geweest. Is het de eerste keer soepkool? Nou, ik geloof de 40ste keer of zo. De 40ste keer? Ja. Wauw. En wat wordt de mooiste editie? Ieder jaar even goed. Ieder jaar geweldig, ja. Dat is wat ze er zelf van maken. Het is niet mooier of minder, nee. Dat is het feest dat ze maken, is elk jaar zoner. Gaat je altijd met een vaste groep of gaat je alleen? Of? Ik ben een gelukkige Einzelganger. Oh, wat leuk. Ja. En ik kan gaan en staan wat ik wil. En dat is zo heerlijk. Daar hoeft ze nemers rekening houden. En als ik zeg, ik ga bier drinken. En niet heel blaad moet het meebrengen. Nee. Ik ben al jaren Einzelganger. Heerlijk. Ja. En hoop je op een bepaalde artiest? Ja, ik ben natuurlijk, ja, maar eens even kijken, maar niks zeggen, hè. Even kijken of ik het laten zien, hè. Ja, ik ben benieuwd wat er nu uit dat testje gaat komen, hè. Ah, de telefoon. Grote vriendin, hè. We zijn momenteel meneer zijn galerie in scrollen. Hoe is ze? Waar staat ze? Daar staat ze. Beppie. Ja. En er staan een heleboel keren staat hij erop. Och ja, Kijk ik zie daar. heel veel En Beppie. de Beppie is ook weer Beppie, ja? Nou, Ja, dat is mijn heel grote- leuk. Kijk daar, dat is mijn grote vriendin. Ja. Nog een keer Beppie. Beppie, Het is ja. gehoopt door Beppie. Ja. Nee, weet. We gaan er Valentijnsdag achter komen. Ja, maar dan nodig, maar vrijdag is de vrijdag de 13e, hè. Dus dan doe ik een rode helm op, want ja, er kan van alles een ongeval, een ongeluksdag, hè. Maar zaterdag, dan kunnen we de bloemenboete zetten. Dan is het feest. Ja. Nou, geniet ervan. Ja, doe ik, ja. Nou. Nee, dat is live. Nou, we lopen eens even door. We gaan eens kijken. En, is het hier allemaal gelukt? Dit is hem. De Dus, eerste bonnetjes. yes. En werd het de eerste keer soepkool of best wel vaker? Vorig jaar zijn we er ook nog geweest. En dit jaar is het Tour de Jour de Limburg en kijken of bandjes kunnen scoren. Dus bij de eerste locatie is het al gelukt. Dus je gaat de hele dag nog door? Ja, we hebben één kameraad, die hem helaas niet gekregen, dus we gaan daar door naar Brunsum. Ben je met de bus of ben je alleen? We zijn met een auto. Ah. Dus ja. Lekker door. En wat vond je van de opdracht? Ja, we hebben een paar mensen toe zitten die zijn ziek. Een vriendin van ons, die zou eigenlijk met ons mee willen, hier puzzelen. Dus we hebben een heel goed puzzelteam toes gehad. Want hier kennen we bijna niet luisteren die nummers met de Joeskapel. Dus dat was goed bedacht terug. Ja, dat snap ik. Nou ja, wel tof. Geniet ervan. Ja, dankjewel hè. Nou, dan lopen we nog eens door. Ja, want zoals ze al zei, die is een soort Joekskapel aan het spelen. Daar gaan we eens even naartoe. Ik hoor al, oh jee. Hoi heren. Goedemorgen. En wat is uw taak vandaag? Nou, ons taak is een beetje de mensen amuseren die de polsbandjes komen halen. En heb je dan een favoriet liedje wat je speelt? Nee, Niet. nee we spelen eigenlijk alles. Want wat is uw repertoire precies? Ja, we hebben natuurlijk heel veel vastgelopen nummers uit Noord-Limburg. Maar we zijn heel breed, dus we spelen ook Duitsstalen van Midden-Limburg en van Zuid-Limburg en van de LVK. Dus we spelen het eigenlijk allemaal. Wat leuk. En je gaat de hele dag met de bus met? Ja, dat is wel de bedoeling. En ben je alleen vandaag op paard of de hele carnaval? Of? Vandaag alleen met de organisatie en ja, de rest van de vastelovend alle dagen. Ja, we zijn wel druk bezatten. Dus je viert zelf geen carnaval? Jawel, met de Joekskapel. Oh, met de Joekskapel, ja, zeker. Tof. Nou. Dat is onze vastelovend. Lekker muziek maken, iedereen amuseren.
gaat helemaal prima. Heerlijk. En goed je zelf ook naar de boetezetting? Ik wel, maar ik moet, niet met mijn boetezetting, maar ik moet er wel met de band spelen. Dus ik ben wel door. Oh, te gek. Dus je bent er vandaag, kom je er redelijk makkelijk vanaf? Absoluut. Ja, dat is ideaal hè? Zeker, zeker. Mooi. Nou, dankjewel. Succes nog. Ja, jij ook. Nou. Volgens mij is ondertussen zijn niet meer zo heel veel mensen aan het puzzelen. Hoi, mag ik je iets vragen? Nee, er is stap aan de kant. En, is het al gelukt? Ja, zeker. Ja, we waren om 9:15 dus en we hebben een nummertje. Fijn. En de eerste keer boetezetting of al vaak? Nee, traditie. Dus ja. En je gaat altijd met dezelfde groep? Ja, inmiddels gaan we met onze optochtgroep, de Gebroeien Haan, uit Venlo. Je bent uit Venlo? Ja. En dan kom je er helemaal naar Meersen om... Ja, want vanmiddag gaan we pronken en joetsen in Venlo, dus we gaan gewoon door straks. Ja. Ben je met de bus? Nee, met de auto zien we. Ja. Dus je gaat nog naar andere locaties? Of? Nee, we gaan daar wel naar huis. We hebben ons bandje dadelijk binnen. Dus, en dan kunnen we met z'n allen gaan. Heerlijk. En hoe heb je het meest zin in? Ja, 5 dagen aan een stuk. Vastelovend. En de boetezittingen, hoop je om een artiest of hoe hoop je op? Nee, het is eigenlijk altijd wel een leuk programma wat er komt. Dus ik laat me gewoon verrassen dit jaar weer. En heb je een bepaald pakje of ieder jaar anders? Nou, probeer wel te variëren. Ieder jaar wat anders, zelf wat maken. Ja. En wat wil het dit jaar? Wat wil het dit jaar? Ja, een leuke hoed met een leuke jas. Ja, net. Gewoon. Kleurrijk. Ja. Leuk. Nou, en dankjewel. Ja, geen bedankt. Nou. Ja, ik weet niet hoe dat we de tent in kennen. We kunnen het proberen. Hallo. Hey. Hallo. Jij bent van het stadscomité. Ja, van de BBZ, ja, dat klopt. En wat is het voor een dag vandaag? Ja, vandaag gaan we op paten, hè. We gaan de polsbandjes uitdelen. Dus ja, daar zit Limburg op te wachten. Sinds wie bent je hier? Wij zien 11:10 zijn we begonnen met de opdracht. En ja, ik dacht een minuut of 10 daarna zijn de eerste gekomen met de goede uitkomst. Maar het was best een moeilijke opdracht, had ik begrepen. En zoveel lui hier vanochtend al, had je dat verwacht? Ik niet. Voor mij is het de eerste keer dat ik met dit gezelschap met de BBZ meega. Maar ik stond echt versteld van de animo en de hoeveelheid mensen die op afkomt. Echt ongekend. Fantastisch. Sarah, want kan dan iedereen die het juiste antwoord geeft ook een puntje krijgen of is het gewoon op? Nee, op een gegeven moment is het helaas op is op. We hebben toch mensen moeten teleurstellen. Maar goed, die kunnen naar de volgende locatie om toch nog een puntje te bemachtigen. Dus. Hoeveel bandjes deelt je uit vandaag? Het totaal aantal bandjes heb ik niet echt helemaal in kaart, moet ik eerlijk zeggen. Maar dat zien er genoeg, kan ik je wel vertellen. Is het nou vandaag toch nog echt goed verkocht? Nee, sorry, ik ben ook verkocht. Sorry? Is het nou vandaag toch nog echt goed verkocht? Ja, dan is het echt dan is het gedaan en dan gaan we zaterdag gaan we starten. Hè? Valentijnsdag, hè? Ja, ook nog. Ja, zeker. Liefde. Dus je hoorde het, als je een polsbandje wilt, dan moet je naar een van de 4 locaties komen. Nu nog maar naar een van de 4 locaties, want hier zien ze op. Ja, we gaan eens even verder lopen. Ja, dat is mooi. Hoi. Goeiedag. En? Ja, gezellig hè? Ja, stond je hier weer gezoten in de ochtend. Ja, dat maakt niet zo, dus kijk toch. Oh, ja, dan gaan ze meteen zingen. Nou. Vandaag een legendarisch, dingen ligt het morgen vroeg. Het vasteland weer aan is, zien het geen seconde meer. In plaats van slapen gaan wij zingen, ons leven zij is er niet vies. 4 dagen huursen, zussen, bruisen, het bewijs. Zo werden druilen gemaakt, shower aan shower, doet het
nog nu niet is. Vannacht weer even die eeuwigheid. Want feit het hier nog niet klaar is. Met vaste longen is een feit. In plaats van heet is gewoon weer helder. De plaats van ook in zon geen tijd. Viva, zussen, grussen, vulsen. En het schijnt. Dus we winnen. Drijven gemaakt. Sjouwen en sjouwen. Toen zetten mergels waard. Hier winnen die terug. Dan is het door vaste lopen. We gaan af hier verover. Heel een leuke dag. Ja, ik wil dadelijk maar door, want ik woon aan de kaart. Ja, dat heb ik namelijk in de socials zitten. Ik heb dat op L1 zelf. Ja, wel leuk. Hoi. En? Wat is je indruk van vanochtend? Kippenvel, vooral. Geweldig. Als je aankomt met de Joekskapel en er stonden zoveel mensen, ja, fantastisch. Is het anders dan andere jaren? Nee, gelukkig waren het, ja, de locatie is natuurlijk altijd anders. Maar vorig jaar op alle locaties waren het ook hartstikke druk. Dus ja, leuk. En ja, dat is gewoon super chic. Door Duitsland het ganse jaar voor. En dan zien ze deze enthousiaste mensen allemaal. En de lach op de snoet. En ja, daar wordt ze blij van. Wieveelste boetezitting werd dit voor u? Mijn vijfde. Ja, de vijfde als voorzitter. De eerste was binnen. Hadden we de binnenzitting in de Maaspoort. Dus de vierde boetezitting, zeg maar. En wat is het absoluut schoonste moment tot nu toe? Het schoonste moment tot nu toe? Oké. Ja, ik vond eigenlijk, ik had ook wel ik vond de binnenzitting toen met dat het weer kost en dat het weer mocht. En dat we dit toch kosten regelen samen met L1. Vond ik echt wel heel chic. En dat John Tana toen door nog niemand kost hem. En de tent echt op de kop zoet binnen in de Maaspoort. En ja, dat vond ik super chic. Dus die bleef me altijd wel bij. Want die eerste bleef ik altijd bij. Toevallig waren die van mij binnen. Maar ja, daarna, ja, ik vind ze allemaal super chic. En ik heb eigenlijk nog niet echt een hoogtepunt bij die overige. Maar dit is wel prachtig. En waarom moeten mensen dat dit jaar bij zijn? Nou, omdat we weer een super leuk programma hebben. En natuurlijk, de wils bij een aftrap zien van de vastelovend in Limburg. Dus ja, Venlo staat weer even op de kop. Dit is zaterdag, dus daar wil ze geen bij zien. En kun je een tipje van de sluier geven? Ja, we gaan al heel mooi beginnen. Dat Venlo is allemaal te pakken heet. En dit jaar krijgen we weer iedereen te pakken. Dus, en verder zou ik zeggen, ja, de toet komt voorbij. Dus de crème van de vastelovend uit gans Limburg. En dat is mooi. Het komt van alle kanten. LVK, kinder, dans, muziek. Alles komt bijeen in de zoekkool. Dus daar moesten ze bij zien. Dankjewel, geniet ervan. Ja, gedaan. Nou, we gaan eens even de presentator van de zoekkool zoeken. De Steed Boete. De sting net boete en nu staat er daarachter. Hallo. Ja, ik dacht, wat is nu een interview zonder
presentator van de Zoepcult-interview. We moeten de ganse dagen. Ja, dat is wel best wel de kloof. Ja, we hebben het programma gisteren of eergisteren rond. Dus dit heeft best wel niet geduurd, maar het is rond. Dus we zien er nu als geloven. Ja, ik moet wel eens alles uitschrijven, tekst uitschrijven voor het bereiden. Maar ik heb wel echt zin in. Jij hebt er zin in? Ja, ik ook. Ik heb er zeker zin in. Ja, maar jij doet steeds op het podium. Ja, klopt. Ik voel nog wel wat gewoon wel meer relaxed als vorig jaar. Omdat ze nou 1 keer gedaan is. Maar ja, ik denk dat het wel heel tof weer gaat weer. En vooral best wel leuk is dat er zoveel mensen nu Susie al nu wat blij zijn en zin in hebben. Dan krijg je zo nog wel extra zin erin. Ja, ik heb echt zin in. Ja. Wie heeft het vorig jaar ervaren? Ja, tof. Daarvoor was ik echt wel even zo zenuwachtig en spannend. Maar eigenlijk toen ik uit de koei kwam, dat is wel, na de eerste 2-3 zinnen, toen waren ze weg. En toen dacht ik best wel wat, laten doen. En ja, dat is wel echt vet. Het is een beetje als een roes is het voorbij gegaan op dat moment. Maar achteraf dacht ik echt van, wow, dat was echt tof. Dus ik ben heel erg blij dat ik dit jaar weer mag doen. Ja. Je hebt ze laatst vorig jaar natuurlijk ontzettend hoog gelakt door gegoocheld te worden. Ja. Wat heb ze dit jaar in petto? Ja, dit jaar draait het gelukkig en dat vind ik prima niet om mij. Dus we hebben een andere mooie opening waar ik geen onderdeel van ben. Dus ik kom dan op als op het podium en dat vind ik helemaal prima. Dus ja, dat is ook wel leuk. Dat is ook leuk, ja. Ja, wat zin in. Heel veel succes. Dank je. Nou, dan denk ik dat we hem hiermee ook gewoon afsluiten. We gaan hier nog even verder feesten. En we gaan vandaag nog een keer live bij het laatste café. Dus wilt je nog polsbandjes, kom naar een van de komende 4 cafés. Kijk op l1.nl/polsbandjes. Dan komen de opdrachten online, dus is ook de cafés. En we zien ons 14 februari in de Zoepcult. Doei! Heb jij een bericht?